ook zijn. Hè. Oh, het is net pauze. Verplichte pauze. Is dat oh. Hallo. Hi. Mooi maar dan niet mee. Nee? Nee, dat is beter voor de televisie. Is dat beter voor de televisie? Moeten we altijd piepen en knippen? Nou, dan gaan we even naar de... Want, praten we Limburgs of... Nee, nog niet. nog niet? Wij praten nog Brabant. Nou, dat was ons... oh, dan ken je het programma misschien ook niet. Nee, denk ik niet. Nou, wij zijn van L1, dat is de Limburgse omroep. En de enige echte. En wij maken een programma. Hoi! Hoi. Wij maken een programma, dat heet Onderweg. Wij rijden ALM Provies door de hele provincie. En als we ergens iets opvallends zien, waarvan we denken van, wat zou daar nou het verhaal bij zijn? Dan gaan we erop af. En dan proberen we een gesprek aan te knopen. Of het uitgezonden wordt, dat bepalen uiteindelijk jullie ook. Van willen jullie dat wel of niet? Maar mij was opgevallen, ja ons was opgevallen, dat er en een Limburgse en een Brabantse vlag wappert. Ja, Wat is daar het de verhaal reeën. bij? Het hart zit nog steeds hier in Brabant, hè. Dat ligt nog steeds in Brabant. Oh, Maar we gaan naar Limburg gaan we bouwen, dus dan moeten we ook een beetje best of both worlds, zeg maar. integreren. Ja. Ja, Maar ja, een hoop hout hè? ja er zit niks anders aan dan hout. Het enige hier wat van steen is, dat is de fundering. En de vloer. En dat doe je allemaal zelf. Ja, Timmerman. ja, dakdekker, interieurbouwer. Van Oh, alles wat, zeg maar. handige Harry. Van alles wat en van alles niks. En waar komen jullie vandaan? Uit Brabant dan? Ik kom uit de Reps. En ik kom uit Deurne. Oh, Is niet zo ver. dat is allebei, volgens mij, je komt eerst de Reps tegen hè? Ja. Van Ja, hieruit? Dat is eerst straatje, eerste Ja. dijk. Ja. En Vredepeel, het altijd bruisende Vredepeel. Ja, Dat ja, was ja, voor ja. jullie een plek waarvan jullie dachten van, nou, daar willen wij een nestje gaan bouwen. Ja, als je daar achter de dingen kijkt, dat uitzicht, daar hebben we het ook voor gedaan. En gewoon een mooi kaveltje. Ja, Oh, dus dat gaat nog weg of zo zo? gaat allemaal Ja. weg. Ah, oké. Dat is zonde. Zodat jullie echt een uitzicht hebben Ja, ook. ja, ja. Ja. Ja, ja. Wanneer begonnen? Met hout? Ja? De eerste week bouwvak. Ja, acht weken Zondag geleden. voor de bouwvak hebben we de muurplaat slagen. Ja. En nee, maandags. Nee, zondag. Maandags van de bouwvak. Of zondags. Zondags, Maandag ja. zet je de verrijken, toen zijn we in de rek Klopt. begonnen. Ja. Dus nu 9 weken terug, zeg maar. Stevig doorgewerkt. Ja, het goed geplakt. Het goed geplakt. Dat plakt goed. Ja. Zeggen ze ook in deze contrée, hè? Dan schiet het op. Ja, Jullie gaan hier met z'n tweeën wonen? ja. Ja, nog wel. Zal er misschien wel een keer een derde komen. Ja, maar dat duurt nog wel even. Dat duurt nog wel even. Oké. Eerst maar het huis afmaken. Eerst maar eens bouwen. Eerst maar eens bouwen en dan verder kijken. Ja, ja, En ja. is dit... Dat is mijn kameraad en mijn collega. Han. Ja, dagelijks leven doen we dit voor de baas bouwen, die woont hier iets verderop in de straat. De rest van de zanden. Dat is ook al een Ripsenaar die naar Limburg geïmigreerd is. Ook een kameraad van ons. Dus er zijn gewoon ook steeds meer verstandige Brabanders Ja, die in ja. Limburg gaan wonen. Ik woon netjes in Brabant. Oké. Ja, moet toch een beetje in balans blijven, hè? Ja, Maar hoorde ik jou nou zeggen, jullie zijn collega's, maar jullie bouwen hier verderop een huis voor Het, jullie baas? Nee, verderop in de straat zit het bedrijf Weers van der Zanden. Dat is een grote pannendekker slash montagebedrijf. Daar werken we met een man of 15. Ik kon er niks aan doen, maar nou niemand noemen die naam, hè? Anders Nee. krijgen we Ja, ik snap, zeker vette boete. snap het. Het staat ook niet op mijn jas. Nee, en in het dagelijks leven doen wij varkensstallen bouwen, heel veel timmerwerk, zinkwerk, pannendaken maken. Dus het timmerwerk zit er bij ons allemaal in en hij had de grote droom om een houten huis te bouwen. En in het dagelijks leven zijn we dan kameraden of ja, we drinken graag bier samen. Dus dat proberen we altijd het goede en het slechte te mengen. Zijn als jullie ook al met elkaar werken Ja. en dan ook nog daarnaast Wij ook nog- komen niet van elkaar af. Dus, hè? Je komt niet van mij af en ik niet van jou. Een beetje de linkse en de rechtse Twix. Ja. Allebei anders, maar toch in dezelfde verpakking. Ja, beter met hem kunnen trouwen of zijn jullie niet getrouwd? Nee, we zijn niet getrouwd. We zijn nog niet getrouwd.
Oké, en die derde waar jullie het over hadden, dat is hij niet toevallig? Nee. Nee. We willen altijd opvangen. Altijd opvangen. Die dagopvang is voor hem misschien ooit goed. We bouwen nog ergens een hondenhokje waar ik ook nog kan blijven logeren. Dan. Oh, oké. Mij laten ze in het algemeen niet binnen. Dat is niet goed. En jij woont in de Rips? In Oplo. In Ploe? In Plo, hè? Ja. Prachtig gebiedje, Limburg zo. Wie kwam er ook alweer eens uit Jeffrey Herlings? Ja, Die op de grens van de Rips en... Oplo. Hij komt origineel uit Elsendorp. En hij is nou tussen de Rips en Oplo in gaan wonen. Ja. Dus ja, eigenlijk is de Oploenaar, of ik weet niet hoe het. Ik woon er pas een paar weken, dus ik ben nog niet ingeburgerd. Heb je daar ook een huis gebouwd? Ja, daar hebben, mijn vriendin en ik hebben daar 2 jaar geleden een huis gekocht van meer dan 100 jaar oud. En daar zijn we van grond af aan eigenlijk aan het breken gegaan om de charme te behouden van het karakteristieke huis. Oh, heel moeilijk woord. Is dat in de buurt van de molen? Ja. Want ik weet niet veel van Plo, maar ik ben er eens een keer doorheen gefietst en dan een hele mooie molen daar. En dat is dan denk ik ook wel een beetje het... Het hart, daar heb je de hart. watermolen tegenover de windmolen. Oh ja, dat is een heel Ja. mooi pand. Molen zijn ze nu aan het renoveren zelf. En ik woon in een klein straatje, de Oosterstraat van Oplo. En heb jij hem ook een beetje geholpen bij... een beetje wel, hè. Nou, samen uit, samen thuis. Ook vanaf de fundering. Ja. En hoe lang rij je daarop, van hier naar Plo? Als wij rijden, als ik rij een kwartier en als zij rijdt 6 minuten. Ik andersom, maar... Maar hier staan toch heel veel camera's ook vaak? Nee, deze weg niet lukt. Oh, deze weg niet. Nog niet. Nee, ik rijd nooit zwaar. Ik ben, Ik ben heel rustig, ik heb niet zo'n haast. Oké. De tijd heb ik gehad. Hoe hebben jullie elkaar leren kennen? Hij is mijn voetbaltrainer geweest vroeger. Hij is hier, jij bent 36, ik ben 28, jij bent 8 jaar ouder als ik. Vroeger begonnen met die jongens te leren met handdoek elkaar te slaan in de douche en vooral plezier te hebben in de sport. Ja. Oh, dat krijg je, plezier, dat krijg je door elkaar met handdoeken te je slaan? moet, het is niet alleen, kijk, tijdens de wedstrijd moet er gefocust worden, moet er gescoord worden, moet er samen gespeeld worden en na de wedstrijd moet er gelachen worden. En ik deed dat samen met een kameraad van mij en hij was meer degene van de regeltjes en links buiten, rechts buiten. En ik was meer als we maar lekker plezier hebben met elkaar, dan komt dat wel goed. Oh, dan waren jullie een perfecte combi. Ja, en er zijn er meerdere. Mijn baas is nu hier verderop in de straat. Er was ook een van de teamgenoten. Werkt nog een teamgenoot van die club toen. Is mijn werkvoorbereider. Die doet het montagedeel. Dus het is eigenlijk alles van. Ja, het is eigenlijk de voetbalteam van toen. De F'jes, de D'tjes. Dat is samen een bedrijf/vriendengroep geworden. Wordt er nog gevoetbald? Voor mij beter van niet. Want? Ik ben er niet zo heel erg goed in zelf. Ik was echt van het sfeer maken. De derde helft. Oh, jij was een beetje een Pietertje, was jij? Ja, ik was Pietertje. Jij haalde de bal uit de sloot. Ja, we hebben Axel. Axel die kon heel erg goed achter de bal aan rennen, maar dan had hij de bal en dan wist hij niet zo goed wat hij ermee moest doen. Oké. Maar Ja, maar ook die heb je soms nodig. Die heel goed een bal kunnen veroveren en dan meteen inleveren bij... Ja, alleen kun je niks. Samen zijn we niet alleen, zeggen ze toch? Dus Maar jullie hebben het voetbal helemaal opgegeven? Ja. Ja? Hey, voetbal heeft mij nooit niks gedaan. Maar ik vond het wel leuk. De kameraadschap, hè? Ja, gewoon de derde helft en Bij de samen. F'jes? Samen, ja. Nee, dat begon het al. Ja, maar wij Ik ben deden tot dan de B gegaan. altijd grappen met elkaar. Tot de B ben ik gegaan, toen waren we 15 en toen waren we... Feestje organiseren met z'n allen. Een keer voetbal zonder regels, allemaal van die onzin. Gewoon die jongens even zijn energie kwijt kunnen. Het zijn allemaal boerenjongens met veel te veel energie. En toen hadden we nog geen iPads en al die onzin. Nee. En Warcraft of hoe noemen ze die spelletjes allemaal. Ja. Nu is het gewoon... Ben jij ook een boerenjongen? ja, vanuit de boerenfamilie, maar niet boeren thuis. Oké. Nee. Axel wel? Ik niet, Nee? nee. Maar wel gewoon een boer, wel een boer. Een lompenboer. En dan echt een Durpse. Ja. Een Durpse, Ja. ja. En Axel en? Janneke. Janneke. Janneke, waar heb jij Axel leren kennen? In de kroeg, Ja, de denk ik. kroeg met carnaval. Oh, toen we nog naar het café Volgens mij. gingen en mochten Ja, en zo ja, dat is al zonder... wel even Dat geleden. is al 9,5 jaar geleden. Ja, ja, Oh, ja. Zoiets, ja. Dat was bij de opening van de metro. Ja, Ja, daarvoor ken ik je ook wel. Want het toen, sneeuwt. ja. ja, isolatie. Moeten we nou eigenlijk een mondkapje voor doen? Nee, daar zijn we niet zo van met mondkapjes. Nee.
Nee, vertel. Jullie zijn niet zo van de mondkapjes ook met corona en zo? Nee, ik krijg er niet zoveel waarde aan. Ik wij staan op een steiger en de steiger is 60 breed. En als ik langs hem af moet lopen, dan ga ik niet omlopen. Dat kan niet. Dus op een bouw kun je wel langs elkaar aflopen. En als ik dan naar de winkel ga, dan moet ik 1,5 meter houden. Ja, dat zie ik niet. Ik zie dat niet zo. Nee. Maar dat blijft toch een eeuwige discussie. En dat duurt al veel te lang. Ja. Het duurt veel te lang. En wat doe jij, Ik werk Janneke? in de zorg. Dus tegenovergestelde. Ik moet er juist heel veel rekening mee houden. Ja. Lastig? Ja, nee. Nee, gewoon doen en ja, het is niet anders. Moet je echt in je werk de hele dag zo'n mondkapje dragen? Ja, nu wel weer. Het is een tijdje, in de zomer was het niet, hoefde het niet meer, maar nu hebben ze het weer gezegd dat we het weer allemaal op moeten zetten. Dus, ja. Werk je met ouderen? Ja. In Boxmeer bij Pantijn. Oké. Oh, dat is ook Boxmeer ben je denk ik ook zo, hè? Ja, een kwartiertje vanaf hier. Ja. Dus logistiek is Vredepeel Niet gewoon een verkeerd. perfecte plek Vaak. voor jullie. Vaak. Ja. Ja. We liggen overal tussenin en kunnen overal komen. Je hebt ook een auto. Als je nou in Deurne woont en je moet naar de Jumbo, je moet een auto pakken en de auto inlaaien, ben je ook een kwartier kwijt. Ja. Dat maakt helemaal niet zoveel uit. Denken jullie nou dat jullie, nu jullie formeel in Limburg wonen, dat jullie ook nog wat meer gaan... Vastelavond. We zeggen al vastelavond in plaats van carnaval. Ja, maar dat gaat sowieso niet door, hè? Nee. Nee, dat is dan weer een andere. Nee, maar vieren Nee. jullie normaal gesproken carnaval? Ja. Ja. Ja? Ja. Ja, maar het is wel anders dan bij jullie. Bij ons zijn er van die wagens met een hoop herrie erop en Ja, dat is bij ons ook wel. ja. Ja.